De onslag op Peter R. de Vries in Amsterdam gaat ook bij Bouke Vaatstra, de heid van Marianne Vaatstra, net in de korkel inzitten. De Vries had lange tijd ondersteuning binnen om de moord op zijn dochter op te lossen. Nou, ik ben er best van geschrokken, dat ik je wel vertellen. Want goh, dan ben ik even stil. Ik zei wel vertellen, ik ga er mee versleept vannacht. Nou, maar het is, dit hier ik net verwachten. Dit hier ik absoluut net verwachten. En had Peter jou ook wel eens verteld over de dreiging werd hij met de meidje hier? Ja, we hadden er wel omgaan. Ik weet nog wel dat we in Hilversum hadden omgaan. Dus, want toen zei ik dat tegen hem, ik zei, hem best net bang dat er zelf, ja, maar hij zei, dat hak beroep hak. En daar mag ik altijd rekening mee houden, dat ik ook onder vuur kan komen te lezen. En zo, dat had er wel zijn, ja. En daar houden we het ook wel omgaan. En nou is dat. Het is, ik hoop dat het helpt. Maar als er een schot door de holle, het griest me, jongen. En hoe zoen je Peter typeren? Nou, Peter is in zijn vak een geweldenaar. Dat kan ik gerust al hier ondernemen. Want hij gaat net over je nacht is, absoluut net. En wat er oppakt, dat pakt er goed aan. Ja, absoluut. Ik mocht wel over hem, ja. Daar wint echt oren dingen. Ik wou maar zeggen, wat ik wel dacht, nou jongen, waarom doe ik dat nou? Dat hier naar de woonmannen. Die ben er echt bij, echt op televisie, hè. Maar ja, dat hebben we al een we hadden je maar wel wat van. Maar wat hij in zijn werk deed, vond ik prima. Ja. Wat betekent nevens jou zo'n omslag op zo'n misdaadjournalist die echt oorzaken op proberen te lossen in het algemeen? Nou, in het algemeen dan zeg ik de verloedering hier wat dat betreft. En die neemt steeds gewoon over gewoon ta. Eerst Pim Fortuyn, Van Gogh. Toen die advocaat, nou hij dat is al 4 jaar. In hier wat tijd. Ja, ik weet wel, het is moeilijk te voorkomen. Maar die verloedering die wordt steeds groter hier in Nederland. En dat is overal, dat kan je overal van nemen. Ik hoop net dat het zo trots is, want ja, u ben en lidband die hadden straks mij de meisje. En ik denk toch wel dat vanuit de bovenkant maatregelen nemen maar dat dit ophoudt. Het is wachten en nou wachten op hoe het komt. Want ik had net heeg. Dat redt. Maar ja, je hoopt het al jij natuurlijk, maar het weer, wat dat betreft is zijn werk een geweldenaar. En dan denk ik ook het wel mee zijn wat hem betreft.